Goedemorgen, zoals beloofd, eerste paper. Een kleine uitleg. Ik ga dit ook in één keer doen als het misgaat, of als ik misspreek, of als een kindje binnenkomt of een hond begint te blaffen. Ik ga niet stoppen en knippen en editen, dat kan ik niet. Dus we doen het gewoon in één hap door. Het komt uit het boek The Unconscious at Work. Hoe je dat kan lezen. A Tavistock Approach to Making Sense of Organizational Life. Het is geëdit. Het zijn verschillende papers bij elkaar door Anton Opholzer en Vega Sagir Roberts. Ik heb van beide mensen les gehad. Dus here we go. Voor de mensen die dit ook graag zouden willen aanschaffen. We zijn nu op pagina 10. Eerste hoofdstuk, Some Unconscious Aspects of Organizational Life. Contributions from Psychoanalysis. Dus deze krijg je natuurlijk ook. Dus by all means, de paper bij de hand, die sturen we digitaal door. En komt de korte uitleg van mijn kant. Here we go. None of our jokes today, said an 8-year-old coming into the consulting room. Nog een keer. None of your jokes today, said an 8-year-old coming into the consulting room. Interpretations about the process of the unconscious may often seem like bad jokes to the recipient, if not frankly offensive. Although some elements of psychoanalysis have become part of everyday life, psychoanalysis as a treatment for individual emotional problems remain a minority experience. Dus wat zeggen ze hier zo? Geen grappen vandaag, zegt een 8-jarig kindje die dan de therapieruimte binnenloopt. Begint een klein beetje met een grap. Wat ze hier zeggen is psychoanalyse als een treatment. To treat. Nou ja, je begrijpt wat ik bedoel als een middel om te helpen. Voor individuele emotionele problemen blijft iets dat eigenlijk weggelegd is voor een klein deel van de bevolking. Dat is waar ze mee beginnen. As a system of ideas, it has adherent skeptics and a multitude of indifferent passers-by. Met andere woorden, er is best wel kritiek op de psychoanalyse. En dat klopt ook natuurlijk. Je moet altijd kritisch blijven. Omdat de psychoanalyse eigenlijk, je kunt de zaken niet letterlijk, zeker niet bij de conceptie, dat je letterlijk dit betekent dit. Het is eigenlijk een methodiek om te ontdekken wat leeft er allemaal bij mij. Maar niet, als je rookt, heb je de orale fase niet goed afgerond of zo. Daar zijn we vanaf gestapt. Dat was denken van vroeger. Despite the fact that there is no exact parallel between individuals, here we go. Despite the fact that there is no exact parallel between individuals and institutions, psychoanalysis has contributed one way to approach thinking about what goes on in institutions. Dus wat zeggen ze hier? Ook al is er geen parallel tussen wat er gebeurt bij individuen en organisaties. De psychoanalyse kan je wel helpen in je approach, in je toenadering van het beginnen van begrijpen van organisatie. This approach does not claim to provide a comprehensive explanation or even a complete description. Het is niet om te zeggen dat dit het Walhalla is, dat dit het einde is. Dus een comprehensive explanation, dus dat je echt een gedetailleerde uitleg gaat krijgen van dit is er aan de hand, dus dit is hoe we dat gaan oplossen. Nee, dat is niet wat we zeggen hier, of zelfs een complete uitleg, description. But looking at institutions through the spectrum of psychoanalytical concepts, concept, dus een toegepaste psychoanalyse, is a potentially creative activity which may help in understanding and dealing with certain issues. Het is een creatieve en een nieuwe manier om te kijken naar issues, om zaken die zich voordoen binnen organisatieleven. The psychoanalytical approach to consultation is not easy to describe. Dus als je bij het consulteren aan groepen en organisatie, is het moeilijk om uit te leggen waarom en hoe psychoanalyse gebruikt wordt. Dat is waar ze mee beginnen. En dat klopt ook, daar hebben we het ook over gehad. It involves understanding ideas developed in the context of individual therapy, as well as looking at institutions in terms of unconscious emotional processes. Dus ze zeggen hier, het houdt in dat je
eigenlijk de methodiek die je toepast bij individuele therapie, individuele psychoanalyse, ga je niet toepassen bij organisaties. This may seem like a combination of the implausible with the even more implausible, or it may become an illuminating juxtaposition. Nog een keer. This may seem like a combination of the implausible with the even more implausible, or it may become an illuminating juxtaposition. Wat zeggen ze hier? Het lijkt of een combinatie met het implausible is een combinatie van possible en impossible. Dus een beetje een polariserende positie, twee dingen die tegelijkertijd waar zijn. En ze zeggen hier, het lijkt wel een mengsel van implausible en implausible. Or it may become an even more illuminating juxtaposition. Dus illuminating, verlichtend, verhelderende, juxtaposition is een houding. Een soort contradicting, to contradict. Tegenspreken, tegenovergestelde houding, laten we het zo zeggen. Oké, dat was het voorwoord. Eerste hoofdstuk, the unconscious. As Freud and others discovered, there are hidden aspects of human mental life, which, while remaining hidden, nevertheless influence conscious processes. Dit begrijp je. Dit is voor ons allemaal duidelijk. Dus wat Freud eigenlijk ontdekt heeft en wat hij voorstelde, is dat wij als mensen niet alleen maar, zeg maar, vanuit wat wij zien, wat wij beleven, hoe wij zijn. Maar, zegt hij, er zijn onbewuste processen onder de surface die ook invloed hebben op hoe wij vandaag reageren op mensen of situaties. Dat is wat hij heel duidelijk zegt. En dat is niet echt een discussie of zo, dat is gewoon zo. Wat ik heb meegemaakt in het verleden zal invloed hebben. Als ik nog man ben, vrouw ben, zwart, weet, whatever mijn context is, mijn verleden zal invloed hebben onbewust op hoe ik reageer op zaken vandaag. Conscious processing. Here we go. In treating individuals, Freud found that there was often resistance to accepting the existence of the unconscious. Dus als hij mensen behandelde vroeger, merkte hij, Freud zelf, dat er een soort weerstand was tegen het bestaan van het onbewuste. Alsof het niet was of zo. However, he believed he could demonstrate its existence by drawing attention to dreams, slips of the tongue, mistakes, and so forth as evidence of meaningful mental life of which we are not aware. Dus zijn eerste approach, zijn eerste methodiek om de mensen bewust te maken van hun eigen onbewuste wereld, was via dromen, slips of the tongue, dus wat we noemen Freudiaanse slip, dat die er per ongeluk uitkomt, mistakes and so forth, as evidence, als bewijs of a meaningful mental life of which we are not aware, van waar we geen bewustzijn van hebben. What was then required was interpretation of these symbolic expressions from the unconscious. Dus wat er toen gedaan werd in Freudiaanse psychoanalyse, psychotherapie, is dat we dan we gaan interpreteren. Deze symbolische expressies gaan we dan interpreteren vanuit het onbewuste. Wat betekent het? Volgende pagina. Ideas which have valid meaning at the unconscious level may at the same time carry an unconscious hidden meaning. For example, bijvoorbeeld, a staff group talking about their problems with the breakdown of the switchboard may at the same time be making an unconscious reference to a breakdown in interdepartmental communications. Dus hier zegt hij, personeelsleden die bijvoorbeeld klagen over een switchboard, een telefoon waar je dus verschillende verbindingen mee kunt maken, kan ook symbolisch staan voor een breakdown in wat er gebeurt in de department. Dus dat mensen eigenlijk klagen over één ding of zich focussen op één ding, maar eigenlijk betekent het iets anders in de context van de organisatie. Or complaints about the distribution of car parks spaces may also be a symbolic communication about managers who have no room for staff concern. Dus een heel simpel voorbeeld geeft hij aan hier. Dus als mensen bijvoorbeeld klagen over parkeerplekken, kan het betekenen dat hoger management niet doesn't care, zich niet druk maakt over de wensen van de mensen beneden op de organisatorische ladder.
The psychoanalytically oriented consultant, dus de consultant die psychoanalyse gaat toepassen en gebruiken, takes up a listening position, luisteren, on the boundary, de grens tussen het bewuste en unconscious meanings, dus het bewuste en wat de onbewuste elementen kunnen betekenen. And work simultaneously with problems at both levels. Dus je pakt eigenlijk allebei. En je benoemt wat er boven het water gebeurt, boven de surface gebeurt, maar ook wat er eventueel eronder gebeurt, als mensen dus allerlei zaken binnenbrengen. Dat is wat hier gesuggereerd wordt. It may be some time before the consultant can pick up and make sense of these hidden references to issues of which the group itself may not be aware. Het kan even duren voordat de consultant, dus de persoon die het allemaal leidt, de connectie kan maken tussen wat wordt hier nou eigenlijk mee bedoeld. Als je als consultant de organisatie binnenstapt, weet je natuurlijk nog niet alles, dus dat duurt soms wel even. Dus dat is wat ze ook hiermee zeggen. Oké, volgende chapter. Ik ben nog steeds op pagina 12. The avoidance of pain, het willen ontwijken van pijn. Like individuals, institutions develop defenses against difficult emotions which are too threatening or too painful to acknowledge. Dus net als wij als mensen hebben we defensiemechanismes ontwikkeld om ons te weren of ons niet te doen vertoeven of laten vertoeven constant in pijn. Je moet nagaan, de nummer 1 taak van de psyche is, in het Engels zeg je, to protect yourself against perceived annihilation. Dus de taak van de psyche is om jezelf te beschermen tegen wat je ervaart op dat moment als een gevaar. Met andere woorden, er is bijvoorbeeld een heel mooi boek die heet Why the Rabbit Howls. Dat is, zover ik weet, een van de weinige of enige boeken geschreven over iemand die seksueel misbruikt is en zichzelf versplinterd heeft in verschillende persoonlijkheden. En dat is eigenlijk een extreem voorbeeld om aan te geven, als individu, kind, volwassen, maakt niet uit. Wij kunnen niet constant vertoeven in pijn. Wij kunnen niet, als ik weet, als er een gedachte bij mij zou leven dat ik misbruikt ben ooit, kan ik niet constant daar blijven, want dat kan ik niet. De doel van de psyche is om door te gaan, is om te overleven. Dus dat is wat eigenlijk hier gezegd wordt. Je moet erover nadenken als iets is gebeurd, oh, ik wil het niet weten, we stappen het weg, want we moeten doorgaan. Maar ook al is het weggestapt, het heeft nog steeds invloed op de persoon en dus ook op de organisatie. In dit geval, dat is de parallel die we gaan trekken. Dus nog een keer, like individuals, institutions develop defenses against difficult emotions which are too threatening or too painful to acknowledge. These emotions may be a response to external threats, such as a government policy or social change, right? Gek voorbeeld, denk aan de jaren 80, toen we in één keer een gordel moesten dragen. De mensen waren er echt ongelooflijk op tegen. En nu, 2022, hoe normaal dat is dat we een gordel omdraaien. Mensen houden niet van verandering. Er is meestal, als het nog goed is voor je of niet, weerstand tegen verandering. En dat is waar het hier over gaat. These emotions can be a response, heb ik al gelezen. They may arise from internal conflicts between management and employees or between groups and departments in competition for resources. Dus voor resources, voor tools, voor geld, voor resources. Dus nogmaals, onbewust kan er een spanning of strijd ontstaan tussen het lage niveau en het management. Ik weet niet, het lage niveau klinkt niet zo goed, het operationeel gedeelte zeg maar en management, maar ook tussen verschillende departementen voor resources. They may also arise from the nature of the work and the particular client group as described in detail in part 2 of this book. Dus ze maken een referentie naar deel 2. Dus nog een keer. They may also arise from the nature of the work, het type werk wat gedaan wordt, en the particular client group en aan wie je consulteert. Het voorbeeld wat ik ook gaf toen ik bij jullie was in de ruimte. Hoe een ziekenhuis bijvoorbeeld omgaat met hun defenses against anxiety is anders dan bij jullie op het politiebureau, is anders dan therapeuten, is anders dan sociaal-maatschappelijk werkers. Dus dat zeggen ze, dat is wat ze dus hier zeggen. The nature of the work.
type werk dat gedaan wordt. Some institutional defenses are healthy. Sommige verdedigingen, nogmaals, wat we doen hier is een individu vergelijken met een organisatie. Sommige zijn healthy, sommige zijn goed. Niet alle verdedigingsmechanismen zijn slecht. Okay? In the sense that they enable the staff to cope with stress and develop through their work within the organization. But some defenses, like some individual defenses, can obstruct contact with reality, and in this way damage the staff and hinder the organization in fulfilling its task and adapting to changing circumstances. Dus heel kort, wat zeggen ze hier? Net als wij als individu verdedigingsmechanismes hebben, hebben organisaties dat ook. Het is niet altijd slecht. Actually, laten we niet praten in termen van goed of slecht. Maar soms heeft het een functie. Laten we het zo zeggen. Soms heeft het een functie. Je moet nagaan, als jij een dokter bent die elke dag opereert, kan je niet elke dag in de operatiezaal met anxiety zitten rondom een scalpel pakken en een snede maken in een lichaam. Hetzelfde als politieagent. Je moet een soort relatie kweken met dat wapen voor het geval je het ooit moet gaan gebruiken. Dus dat is wat we bedoelen hier met defenses against. Sommige defenses zijn gezond. Central among these defenses is denial, ontkenning, which involves pushing certain thoughts, feelings, and experiences out of conscious awareness because they have become too anxiety-provoking. We kunnen het niet meer dragen. Het is te veel. Het voorbeeld wat ik net gaf van Trudy Chase. Je op 2-jarige leeftijd. 2 jaar was ze. Dat boek heet Why the Rabbit House. Jarenlang is misbruikt. Je kunt dat niet vasthouden als kind, als individu. Je kunt dat niet vasthouden. Dus wat ga je doen? Je gaat versplinteren. Verschillende persoonlijkheden. Institutions call in consultants when they no longer can solve the problem. Organisaties die halen dan consultants zoals mij in wanneer ze helemaal vastzitten en zelf het probleem mee kunnen oplossen, niet langer kunnen oplossen. The consultant who undertakes to explore the nature of the underlying difficulty is likely to be seen as the object of both hope and fear. Dus wat de consultant wordt voor de organisatie is het symbool van beide hoop en angst. Daar hebben we het over gehad. Beide hoop en angst. En ik wil ook dat je dit hoort en leest en beleeft vanuit jouw positie ook. Want jij bent ook consultant naar jouw eigen groep mensen toe. Dus hou dat vast. Dus niet alleen naar mij toe, want ik ben natuurlijk de consultant voor jullie. Jullie, waar we nu mee bezig zijn, is dat je een andere approach, een consultancy stance en een consultancy approach gaat creëren, ontwikkelen naar jouw mensen toe. The conscious hope is that the problem will be brought to the surface, van boven naar beneden, vanuit het onbewuste naar het bewuste. But at the same time, maar tegelijkertijd, unconsciously, onbewust, this is the very thing which institutions fear. Dus hetzelfde ding waar je bang voor bent, of wat je wegdrukt, denial, ontkenning, moet nu naar boven komen om er samen op een veilige manier naar te kijken. As a result, en het resultaat daarvan, is the consultant's interpretations of the underlying unconscious processes may well be met with resistance. To resist is weerstand. Volgens mij kun je dat ook al begrijpen. Iemand als mij die binnengehaald wordt, of zelfs jullie, er gaat eerst weerstand zijn van, wat is dit? Is dit iets nieuws of wat moet ik hiermee? Weerstand. That is an emotionally charged refusal to accept or even to hear what he or she has to say. The consultant may only gradually be able to evaluate the nature of the defenses, reserving interpretations until the group is ready to face what it has been avoiding and to make use of its interpretations. Dus je neemt je tijd daarvoor. De groep moet er klaar voor zijn. Om niet alleen de interpretatie van wat jij gezien hebt, gehoord, voelt, te delen, maar ook om er gebruik van te maken. Want je bent niet altijd klaar voor een interpretatie. Als je gewoon denkt aan jezelf en je bent bezig, je gaat door iets heen. Niet elk moment is een ideaal moment om te zeggen, Jean of Pietje of Jantje, zullen we hierover zitten en praten? Misschien is dat het moment niet. Dat is wat hier gezegd wordt. De groep moet ook klaar zijn om de interpretatie te horen, aan te nemen en te internaliseren.
A symbolic communication may occur just at a point where the consultant's understanding of the hidden meaning coincides with the group's readiness to receive it. Oké, nog een keer. A symbolic communication may occur just at a point where the consultant's understanding of the hidden meaning coincides with the group readiness to receive it. Dus iets rondom de consultant heeft stukken ontdekt voor zichzelf, wat met de groep te maken heeft uiteraard. En het moment dat op de groep het wil horen, dat is een perfecte samenkomst van omstandigheden. Dat is wat hier gezegd wordt. En hier komen we bij een voorbeeld. The following example illustrate a symbolic communication, waar ik net over had, occurring in a group unable to accept the reality of a threat, the reality of a threat from an external source. Hier komt het. Dus wat zeggen ze hier zo? Dus het volgende voorbeeld zal illustreren een symbolische communicatie voor een groep, maar die nog niet klaar is om die waarheid te accepteren. Here we go. The man-threat eating disorder unit at Storsey Hospital was conducting a last-ditch campaign against closure and had engaged the help of a consultant. Dus man-threat eating disorder, dan moet je denken aan anorexia, bulimia, dus een eetstoorniskliniek binnen een ziekenhuis. The campaign had been running for several months, with the working staff late and over weekends organizing a local petition, een petitie, and lobbying professional colleagues, local councillors, and MPs. Public opinion was on the side of keeping the unit open. Dus het publieke opinie wilde dat die unit, die eating disorder, eettoestanden unit open bleef. Oké? Closure seems unthinkable. Dus het sluiten waarvan was ondenkbaar van deze unit. Oké. New patients were still being admitted and no preparation had been made for transferring existing patients. Dus zo zie je institutions in denial. Er is aan ze verteld, jullie moeten gaan sluiten. Maar op een of andere manier, ze zijn bezig met petities, ze zijn bezig met MP's mee te krijgen voor hun cause. En ze nemen nog steeds nieuwe patiënten aan en ze hebben nog niet eens een plan om de bestaande patiënten ergens anders onder te brengen. Denial, zie je? Oké, we gaan verder. New patients were still being admitted and no preparation had been made for transferring existing patients. Only the consultant did not share the excited mood and felt depressed after each meeting. Kijk, dus wat zeggen ze hier? De consultant, elke keer als hij ontmoette met deze groep, hij deelde niet mee in de vreugde. Hij deelde niet mee in het plezier. Sterker nog, na elke ontmoeting met het team voelde hij zich depressief. At one meeting, the discussion strayed to the apparently irrelevant topic of the merits of euthanasia. Tijdens één meeting ging de discussie richting de duidelijke irrelevant, het niet relevante onderwerp rondom euthanasia. Zelfdoding, ik weet even het woord niet. Euthanasie, dat is het woord, euthanasie. Dus je denkt, je bent in een eetkliniek, bezig met bulimia en anorexia, en nu hebben we het over euthanasie. The consultant heard this as an indirect expression of the anticipated relief which the completion of closure would bring, and said this to the group. Hier komt het. Dus de consultant gaat nu een interpretatie geven aan de groep. En die consultant zegt, ik hoor dit als een indirecte expressie van die anticipated, anticiperende relief. De relief is ontlading. That has an indirect expression of the anticipated relief with the completion. Dus hier maken ze een vergelijking met een anticipatory, anticiperende gevoel dat je zou kunnen voelen bij euthanasie. Vergelijken ze met het gevoel dat je zou kunnen krijgen als deze unit werkelijk doodging, stopte, eindigde. Oké? The consultant heard this as an indirect expression of the anticipated relief which the completion of the closure would bring, and said this to the group, en vertelde dit aan de groep.
Their first reaction, hun eerste reactie, was dat van shock. However, echter, over time, the interpretation led to a more realistic attitude to the possibility of closure, which made it possible for the staff to begin to think and plan for the patient. Begrijp je wat is gebeurd hier? Dus uiteindelijk heeft het voor een shock-effect gezorgd binnen deze unit. Maar daardoor zijn ze een soort van wel wakker geworden van, hey, wat zijn we eigenlijk aan het doen hier zo? We moeten sluiten. Ja, we doen allemaal dingen met petities en steun van de maatschappij. Maar het is inevitable, onomkoombaar, we gaan moeten sluiten. En door die interpretatie, die symbolische interpretatie, waar we het eerder over hadden, zijn ze langzaam begonnen met het nadenken en plannen voor de patiënten. In this example, the staff had responded to the threat of closure with angry and excited... nog een keer. In this example, the staff had been responding to the threat of closure with angry and excited activity aimed at saving the unit. Dus hun energie en hun efforts gingen alleen maar naar het redden van deze unit. By relating only the possibility of winning their fight for survival, they resisted and denied the possibility of closure, ignoring the reality of financial cuts which had already closed other local units. En dit vind ik ook zo mooi aan dit voorbeeld. Nog een keer, wat zeggen ze hier? De energie ging alleen maar naar de mogelijkheid voor open blijven. We kunnen alles doen, alles op alles zetten, alleen maar om open te blijven. Hè? Dus eigenlijk hun bewustzijn was alleen maar bij the possibility of winning their fight for survival. Het onbewuste stukje bij mensen heeft niets te maken met woorden of intellect of hoe wij computeren of hoe wij onze cognitie werkt. Het onbewuste hier, dat wordt zo mooi naar boven gebracht, is puur een gevoel. Dus mensen bewegen zich en gedragen zich op een bepaalde manier. Maar wat eigenlijk daaronder is, ik ga mijn best doen. Ik moet mijn best doen, want we gaan dit redden, ik ga mijn best doen. Maar zonder de mogelijkheid te laten voor de andere kant, dat stukje realiteit. Er is geen funding. Er wordt geen geld meer gestopt hierin. Andere units sluiten ook. We kunnen op ons hoofd gaan staan. Maar dit is uiteindelijk wat zal gebeuren. En dat is wat hier gezegd wordt. By relating to the possibility heb ik al gelezen, ignoring the financial cuts. Toch? Dus soms is het gewoon een puur simpel financieel plaatje, zoals in dit voorbeeld. The motivation behind this resistance was not only the wish to save the unit for the benefit of the patient. Closure would also hurt their pride, trots. Cast doubt on the value of their work. Dus twijfel over de kwaliteit van hun werk. Zie je hoe mensen dingen zich identificeren. Dus het is niet langer gewoon een unit, gewoon een gebouw, een koud gebouw van steen gemaakt met 4 muren. Nee, jij zit daar. Het sluiten van het gebouw betekent, ik ben niet goed genoeg. Mijn werk is niet goed genoeg. Oké? Waar ben ik? The motivation behind this was only to see, dus het hurt their pride, cast doubt, twijfel over de value, de waarde van hun werk, and other emotional pain. But insofar as they had lost touch with reality, they had also failed in their responsibility to prepare patients for the possibility of closure. Dus inderdaad, het feit dat ze they lost touch with reality, het gevoel met realiteit kwijtgeraakt, het heeft ook echte real-life consequences. Want ze deden geen voorbereidend werk voor de patiënten die overgeplaatst moesten worden, etc. As an outsider, als een buitenstander, the consultant felt the depression, which was so strikingly absent. Als een buitenstander voelde de consultant de depressie die zo ongelooflijk aanwezig was in de groep. This was an important clue to what was being avoided. Dit was een hele belangrijke clue. Wat is een clue? Een bewijsstuk? Clue. Bewijs. Volgens mij is dat het. Om te illustreren wat avoided. Wat werd ontweken. Is wat ik wil zeggen. Nogmaals, je kan je energie stoppen in we kunnen misschien niet sluiten en we gaan handtekeningen verzamelen en petities, maar er moet ook een stukje realiteit zijn van wacht even. Kunnen we dit wel redden? Etcetera. Dat is wat ze hier dus stellen.
The euthanasia discussion indicated that previously denied feelings were moving towards the surface as a symbolic communication, and that the group was ready to acknowledge them. Oké, nu gaan we naar Melanie Klein. We zijn nog steeds op pagina 13. Ik hoop dat dit voorbeeld ook een klein beetje, hoe zeg je dat, alvast het denken losmaakt. Van waar zijn we mee bezig? Want dit is onze introductie in deze wereld. In play, children represent their different feelings through characters and animals, either invented, gefantaseerd, or derived from children's stories, wanneer we de sprookjes voorlezen aan onze kinderen. The good fairy, de goede fee, the wicked witch, de slechte heks, the jealous sister, de jaloerse zuster, the sly fox, de slimme vos, etc. Dit is wat kinderen doen als ze spelen. Ze hebben fantasiedieren, maar ze to derive. Deriveren is dat een woord. Natuurlijk ook hun fantasiebeelden, beesten, uit boeken die we ze voorlezen. The process of dividing feelings into differentiating elements is called splitting. Het proces om gevoelens divide feelings into differential elements, om gevoelens eigenlijk op te delen in differentiërende elementen, noemen we binnen de psychoanalyse splitting. Splitten in het Nederlands. By splitting emotions, children gain relief from internal conflicts. Nu komen we bij een belangrijk stukje. Doordat kinderen, in eerste instantie, kinderen, wij allemaal hebben die ability, de mogelijkheid om emoties te splitten. Wat bedoel ik daarmee? Wanneer wij als kind boos zijn op onze moeder, kunnen wij dat niet uiten, meestal. Het is moeilijk. Dus wat doen we? Wij, de gevoelens die we hebben rondom de boosheid voor mama, projecteren we en splitten we. En dat wordt dan de boze heks in het sprookje. Of dat poppetje waar we mee spelen. Ik weet niet als jullie dat je kunnen voorstellen. Soms als je kinderen ziet spelen, kunnen ze ook echt heel ruw. Van, oh, je bent heel stout. Nee. Je ziet ook bijna dat ze een soort volwassen toneelspel opzetten. En dat is wat we bedoelen met splitten. De gevoelens in het dagelijks leven, in het echte leven, die ze niet kwijt kunnen, want ze zijn kinderen en ze zijn afhankelijk van ons. En ze voelen ook een ongelooflijke loyaliteit naar ons toe. En eigenlijk willen ze alleen maar goede gevoelens naar ons toe hebben, maar dat is natuurlijk onmogelijk. Wat doe je met die slechte gevoelens? Die gaan daar. Dat is dus deze zin. By splitting emotions, children can gain relief from internal conflicts. The painful conflict between love and hate for the mother, for example, het voorbeeld wat ik net gaf. Het pijnlijke conflict tussen liefde en haat voor de moeder, bijvoorbeeld, can be relieved by splitting the mother image into a good fairy and a bad witch. Dus in hun belevenis wordt die moeder twee dingen. En de goede fee, maar ook de slechte heks. Projection often accompanies splitting. Want het stukje gevoel wordt geprojecteerd op. Daarom splitten en projecteren, dat gaat meestal hand in hand. Projection often accompanies splitting and involves locating feelings in others rather than in oneself. Dus dat houdt in gevoelens lokaliseren in anderen, maar niet in onszelf. Thus the child attributes slyness, slimheid, cunning, niet slimheid, sly. Het is niet slim, het is meer dan slim. Slyness to the fox or jealousy to the bad sister. Oké, dus zo zie je al, dit gaat naar daar, ik hou het niet vast, dit gaat naar daar. Door spelen, through play, these contradicterende gevoelens and figures can be resolved, explored and resolved. Dus wat zeggen ze hier? Door spelen lossen ze eigenlijk die contradicties voor zichzelf op. Through play, these contradictory feelings and figures can be explored and resolved. En nu komen we bij Melanie Klein. Through her psychoanalytical work with children in the early 1920s, Melanie Klein developed a conceptualization. Nog een keer. Melanie Klein developed a conceptualization of an unconscious inner world. Present in everyone. Iedereen heeft het.
Peopled by different characters personifying differentiating parts of the self. Dus verschillende karakters hebben een rol. En het is allemaal, zeg maar, symboliek en aspecten van onze eigen interne wereld. Zeg ik het goed? People by different characters, personifying differentiating parts of the self, or aspects of the external world van de self, of aspecten van de externe wereld. Early in childhood, splitting and projections are the predominant defenses for avoiding pain. Klein referred to this as the paranoid schizoid position. Dus dit gaan we allemaal in de klas een keer rustig uitleggen, want de paranoid schizoid en de depressive position, dat is een heel belangrijk aspect. We gaan het verder, ik wil nu gewoon even de paper door en dan gaan we verder in de klas het hierover hebben. Here we go. Klein referred to this as the paranoid schizoid position, paranoid referring to the badness being experienced as coming from outside oneself, and schizoid referring to splitting. Okay, here we go. Nog een keer. Early in childhood, splitting and projections are the predominant defenses for avoiding pain. Wanneer we klein zijn, is wat ze hier zegt, een van de eerste en de meest primaire defensiemechanismes is dit stukje, dat we splitten en projecteren. Bijvoorbeeld, nee, dat gaan we in de klas bespreken. En dit wordt genoemd de paranoïde schizoïde positie. Paranoïde, referring to the badness being experienced as coming from outside oneself. Het is iets slechts invades onze mind, dus we ervaren het als paranoid. En schizoïde, referring to splitting, het proces van splitten. This is a normal stage of development. Dit is een hele normale stage, deel van ontwikkeling, van mentale ontwikkeling. It occurs in early childhood and as a state of mind it can recur throughout life. Dus het presenteert zich eerst als we heel jong zijn, maar het blijft continu terugkomen door ons hele leven. Door play, door spelen, normal maturations, normaal groot worden, volwassen worden, and psychoanalytical treatment, previously separated feelings such as love and hate, hope and despair, sadness and joy, acceptance and rejection can eventually be brought together into a more integrated whole. Dus deze polariserende gevoelens die ze hier noemt, liefde en haat, hope en despair. Hoe zeg je despair in het Nederlands? Persoon is niet, maar het gevoel van, nou ja, despair. Moet ik even opzoeken zo meteen. Of moet je even opzoeken. Sadness and joy. To be sad is verdrietig zijn. Joy is vreugde. Acceptance and rejection, acceptatie en to reject. Je hoort er niet bij. Uiteindelijk moet er een soort integratie plaatsvinden. Succesvolle volwassen mensen hebben al deze processen succesvol geïntegreerd in zichzelf. Dat je dat kan accepteren. Maar nogmaals, we gaan dit nog verder bespreken, want dit is een toffe peer. Maar hele interessante. This stage of integration, Klein called the depressive position. Dus de eerste positie is de paranoïde schizoïde positie. En de tweede positie noemen wij de depressieve positie, de depressive position. Because giving up the comforting simplicity of self-idealization and facing the complexity of internal and external reality inevitably stirs up painful feelings of guilt, concern, and sadness. These feelings give rise to a desire to make reparations for injuries caused through previous hatred or aggression. This desire stimulates work and creativity and is often one of the factors which lead to becoming a helping professional. Deze twee posities nogmaals gaan we verder bespreken, maar het heeft te maken met de tweede positie. Dus als je jong bent of als je een kind bent en je kan nog niet begrijpen dat pijn die je bijvoorbeeld ervaart in je buik niet van je moeder komt, de primary caregiver, moeder of vader, de persoon die het meest voor je zorgt, maar dat het iets is dat van jezelf komt. En wat merk je bijvoorbeeld bij baby's, zie je dat heel erg, dat ze soms heel agressief met de tepel om kunnen gaan, gewoon heel boos. En dat heeft te maken met dat ze de moeder nog niet ervaren als ze zijn één. Pijn die van hunzelf komt, dat projecteren ze naar de borst. Het komt van de borst.
En soms wat ook makkelijk is om te onthouden, is zij beleven het als de linkerborst en de rechterborst. En ik zeg de borst omdat de baby's het kunnen natuurlijk de fles zijn. De meest intieme relatie met iets extern die ze eerst hebben is met de borst. Niets anders kennen ze. Dus dat is het belangrijkste voor hen in de eerste maanden, weken van hun leven. En de tweede positie, dus de eerste positie paranoïde schizoïde, de tweede positie, de depressieve positie, heeft te maken met het terugnemen van die gevoelens. Dat je begrijpt, oh, zomaar was ik boos of zomaar was ik agressief daar rondom. En nogmaals, dit is niet bewust. Het is niet dat je hier bewust over nadenkt, het is allemaal onbewust. Maar je neemt de gevoelens terug. En dus word je daar depressief over. Dat is het eerste stukje. We zijn nog steeds op pagina 14. The paranoid schizoid position. The discovery from child analysis that the different and possibly conflicting emotional aspects of an experience may be represented by different people or different characters is used in institutional consultancy as a guide for understanding group processes. Dus wij gebruiken dit denken van Melanie Klein. Even deze op airplane mode. Ik wil allemaal geluidjes op de achtergrond, niet handig. Ja, we gebruiken dit ook binnen organisatie consultancy. De verschillende karakters, wat wordt er geprojecteerd in die persoon, et cetera. We gaan nog meer ontdekken. In play, tijdens het spelen, the child is the originator of the projections and the play figures are the recipients. Dus wanneer kinderen spelen, zijn kinderen degene die het creëren, de originators. En de figuranten, de poppetjes waar ze mee spelen, zijn de ontvangers van de projectie. In een institution, dus in organisaties, the client group can be regarded as the originators of the projection, de groep waar je mee werkt, with the staff group as the recipients. Dus de client group, de groep waar je mee werkt, en de staff group is de leidinggevende groep. Die krijgen, ontvangen de projecties. The staff members may come to represent different and possibly conflicting emotional aspects of the psychological state of the client group. Leidinggevenden zijn het als ouders in dit geval. Wanneer de groep daaronder, de staafgroep, sorry, de clientgroep, de staafgroep zit daarboven, niet om kan gaan met moeilijke gevoelens die komen vanuit de organisatie, worden dikwijls geprojecteerd naar boven. Zo moet je dat zien. For example, bijvoorbeeld, in an adolescent unit, the different and possibly conflicting needs of the adolescent may be projected into the different staff members. One member may come to represent the adolescent's need for independence, while another may represent the need for limits. Dus hier hebben ze het over een jeugdcentrum. Eén persoon kan de vertegenwoordiging zijn voor diegene, voor onafhankelijkheid. En een andere persoon kan weer de belichaming zijn van limits, van boundaries. In an abortion clinic, een abortuskliniek, while another may be in touch only with the mother's relief, these projective processes serve... wacht, wat doe ik allemaal? In an abortion clinic, one nurse may be in touch with the mother's mourning for her loss of the baby, while another may be in touch with the mother's relief. Wat een mooi voorbeeld. Dus in een abortuskliniek kan een verpleegkundige zich meer identificeren met de baby, met het feit dat die baby geaborteerd wordt. En een andere verpleegkundige kan zich meer identificeren met de moeder en het feit en wat zij doorheen gaat op dat moment. These projective processes serve the same purpose for the client as play does for the child. Dus onbewust, unconsciously, hebben deze processen hetzelfde nut, hetzelfde doelstelling bij een kind als bij een volwassen in organisatiecontext. Relief from the anxiety which can arise from trying to contain conflicting needs and conflicting emotions. Dus relief, wat zeg je nou relief?
het kwijtraken van conflicterende, moeilijke emoties binnen jezelf. En dat ligt nu daar en daar. Dat is nu buiten. Dus nog een keer. Relief from the anxieties which can arise from trying to contain conflicting, dus contain is proberen vasthouden van conflicterende needs, wat je nodig hebt, needs en conflicterende emoties. It is hard to contain mourning and relief simultaneously. Het is moeilijk om rouwen en relief en het loslaten samen vast te houden. Samen vast te houden. Denk eraan als je iemand, voor iemand die iemand begraven heeft, voor een van jullie hier naar luisteren, iemand begraven heeft. Op dat moment voel je, ik ga die persoon missen. Maar misschien was diegene ziek, leed hij aan kanker en had hij heel veel pijn. En is het misschien ook wel goed dat hij niet langer lijdt op aarde. Maar die twee dingen kun je meestal niet samen vasthouden. Of je voelt verdriet, of je voelt relief. Dat is wat hier gezegd wordt. Or to experience the wish for independence and the need for limits at the same time. Dat kennen we ook allemaal van als we jong zijn, 16, 17, 15, 16, 17 jaar. Willen we alle vrijheid, maar tegelijkertijd onbewust hebben we nog behoefte aan kaders. The splitting and projections of these conflicting emotions into different members of the staff group is an inevitable part of institutional processes. Dus dit stukje van het projecteren van moeilijke gevoelens in één persoon of groep of departement en goede gevoelens in één persoon, groep of departement is heel normaal binnen organisatie. Lieve. Schizoid splitting is normally associated with the splitting of and projecting outward. Excuse me. Nog een keer. Schizoid splitting is normally associated with the splitting of and projecting outwards of parts of the self perceived as bad, thereby creating external figures who are both hated and feared. Denk eraan. We hebben heel vaak dat we misschien in je vroegere baan of je denkt even aan weet ik veel, een vakantiebaantje die je gehad hebt. Je hebt vaker één persoon in de organisatie die slecht is, of één persoon die roddelt, of één persoon die streng is. Er is altijd één persoon die iets draagt. En zo wordt er dikwijls ook over gesproken, zonder echt na te denken. Deze persoon bezit niet de capaciteit om twee dingen te zijn, goed en slecht. Nee, het is goed of het is slecht. Bij ons, in de wereld van sales, geven we heel vaak aan marketing. Het is de schuld van marketing, we krijgen niet goede leads binnen. Dus zo moet je dat bekijken. In de helping professions, dus verpleegkundigen, sociaal-maatschappelijk werksters en dat soort dingen, there is a tendency to deny feelings of hatred or rejection towards the client. Dus of verpleegkundigen is er een neiging om haat of negatieve gevoelens die we hebben naar patiënten toe of naar cliënten toe niet een plek te willen geven. Bestaat niet, het kan niet. Natuurlijk kan een verpleegkundige geen slechte gevoelens hebben naar een patiënt toe. Dat is er wel. These feelings may be more easily dealt with by projecting them onto another group or outside agencies who can then be criticized. Dus in plaats van die gevoelens te plaatsen waar ze thuis horen, of waar we daadwerkelijk over voelen, plaatsen we het ergens anders. Zo, nu kunnen we het bekritiseren, nu kunnen we ernaar kijken. Nu is dat slecht en wij zijn goed. The projection of feelings of badness outside the self helps to produce a state of illusory goodness and self-idealization. Wat gebeurt er? Wanneer we dat doen, zijn wij niet langer slecht. Dus een illusory komt van illusion, illusie. We creëren een illusionair beeld van goedheid. Wij zijn goed. En self-idealization, idealisatie is het woord. This black and white mentality simplifies complex issues and may produce a rigid culture in which growth is inhibited. Dus mensen die of organisaties waar dat zwart-wit denken, is wat ze hier zeggen, zwart-wit mentale processen, het maakt zaken te simpel, die eigenlijk vrij complex zijn. En het creëert een rigide cultuur waar groei bijna onmogelijk is. Want die persoon is of slecht of goed, of die afdeling is of slecht of goed. Er is geen ambivalentie, er is niets in het midden. We komen weer bij een voorbeeld. Nu ben ik op pagina 15. We zijn bijna klaar. Nog 3 pagina's. A student occupation protesting
nog een keer. A student occupation protesting against the effects of government cuts was condemned by the college authorities as a ludicrous and irrational waste of resources. They were quoted in the press as saying, the question remains as to who was leading this disruption. We have had complaints from students suggesting that outsiders and non-students took active part in proceedings and meetings and occupation action. There was no apparent agenda for them. There was no apparent agenda other than disruption. See that? Okay. We gaan verder. The implication was that the outside college there were good students and good managers. We zijn nog steeds bezig met het voorbeeld. Outside were bad people who contaminated and disrupted the institutions, manipulating its members for destructive purposes. Dus dit is nogmaals een mentale processen wat daaronder ligt. Splitting and projection exploits a natural boundary between insiders and outsiders. Dus zo zie je ook de grens die wordt nu verlegd, which every institution has. In this example, it is led to a state of fragmenteren, because contact was lost between parts of the institution which belonged together inside its boundary. There was no dialogue possible between the conflicting points of view within the college, and so change and development were frustrated. Die groep is slecht, deze groep is goed. Er is geen enkele mogelijkheid om ze samen te brengen. Er is geen mogelijkheid tot praten. Er is geen mogelijkheid tot communiceren of samenkomen. Dat is wat hier gezegd wordt. And thus change and development were frustrated. Het is heel moeilijk. Wanneer je, dat was laatst bijvoorbeeld ook met WK. Nogmaals, geen waardeoordeel, gewoon voorbeelden probeer ik eerst wat in me opkomt. Dat ik 2 artikelen las. Op Instagram was het heel erg Marokkanen die maken Den Haag kapot. Ik weet niet meer welke stad het was. Maar dan had je ook weer een artikel waarop ook een Marokkaanse meneer ook sprak en die zei, ja, maar het is veel genuanceerder dan dat. Het gaat om een klein groepje, bla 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 bla. Wat ik wil zeggen hiermee is, zijn we in staat op die momenten ook om te zeggen, het is niet een hele groep mensen, onbewust en niet bewust. Tuurlijk hoor ik het vaker mensen bewust zeggen, maar ook onbewust het gevoel daarbij. Nee, het zijn niet alle Marokkanen. Nee, we mogen niet alle mensen over één kam scheren, etc. Bestaat de groep uit 2 dingen of houdt het 1 ding voor ons vast? Wij als Nederlanders zijn nu goed en de Marokkanen zijn slecht. Wij als Nederlanders gedragen ons heel netjes tijdens de WK en Marokkanen niet. Sometimes the splitting process occurs between groups within the institution. Dus in één, wat ze hier zeggen, de split kan ontstaan tussen groepen in één organisatie. Structural divisions into sections, departments, professionals, disciplines en so forth. Dat we zeggen, de inspecteuren zijn zo, of de brigadiers zijn zo, of de mensen die het eerste jaar beginnen zijn zo, etc. We doen het allemaal. We doen het allemaal. Laat dat duidelijk zijn. Maar wat ze hier zeggen, these are necessary for organizations to function effectively. However, echter, these divisions become fertile ground for the splitting and projections of negative images. Dit wordt een hele goede voedingsbodem voor het splitten en projecteren van negatieve gevoelens. The gaps between departments and professionals are available to be filed with many different emotions. Nog een keer. The gaps, dus de ruimte between departments and professions, niet professional, professions, are available to be filed with many different emotions. Denigration, denigreren, competition, competitie, hatred, haat, prejudice, vooroordelen, paranoia, paranoïde gedachtes. Each group feels that it represents something good and that other groups represent something inferior. Dus elke groep voelt, ik vertegenwoordig iets goeds en die andere groep vertegenwoordigt iets inferieurs. Slecht, minder, whatever. Doctors are authoritarian. Doktoren zijn autoritair. Social workers talk too much. Sociaal-maatschappelijk werkers praten te veel. Psychotherapists are precious. Psychotherapeuten zijn precious, ja. Zijn heel gevoelig met hun woorden of zo. Managers only think about money. Managers denken alleen maar aan geld. Zie je?
Dit is wat ze hier proberen te doen, is het illustreren van hoe wij bepaalde gevoelens, emoties of elementen daarvan projecteren op een groep of een rol. Managers denken alleen maar aan geld. Individual members of these groups are stereotyped like the characters playing these roles in children's games. Dus de individuele mensen in deze fantasieën eigenlijk die we hebben, kan je ook vergelijken met een kind die dan ook weer speelt met de boze heks en de slechte stiefzus, etc. The less contact there is with other sections, the greater the scope of projection of this kind. De minder contact er is met de verschillende segmenten, de groter de projectie. Dit type projecties. Contact and meetings may be avoided in order to unconsciously nog een keer. Contact and meetings, dus contact en vergaderingen, may be avoided. To avoid is uit de weg blijven. In order unconsciously to preserve self-idealization based on these projections. Maar heb ik ook veel meegemaakt, en jullie misschien ook wel. Dat ze zeggen, nee, ik hoef geen meeting, of ik hoef niet met je te praten. Waarom? We willen die projectie in stand houden. Je bent slecht, voor mij ben je slecht en je moet ook slecht blijven. Je bent inferieur, voor mij ben je inferieur en dat moet je ook blijven. We gaan zeker niet aan tafel zitten, want dan kan je mij van gedachten doen veranderen. Onbewust. This results in the institutions becoming stuck in a paranoid schizoid projective system. Dus zo komen organisaties vast blijven te zitten, is wat ze hier zeggen. Emotional disorder interferes with the functioning of an organization, particularly in relation to task, which requires cooperation or collective change. For further examples, er zijn meer voorbeelden, zeggen ze, voor pagina 9, 11, 17 en 18. Oké? Emotional disorder interferes with the functioning. Dus doordat er emotionele wanorde is, staat dit in de weg voor de organisatie om zich verder te doen groeien en te ontwikkelen. Onderaan pagina 15, envy. Envy is geen jaloezie, benijden. To envy is benijden. On occasion, difficulties in collaboration arise not so much from the desire to be an ideal carer or a more potent worker, but from a sense of being an inevitable loser in a competitive struggle. Nog een keer. Dus in occasion, difficulties in collaboration, af en toe moeilijkheden in collaboratie, samenwerken, die komen niet van de desire, to desire something is iets verlangen, niet naar het verlangen om een ideale caregiver te zijn, een ideale verpleegkundige bijvoorbeeld, of een meer potente werker, arbeider, maar eerder van een sense of being an inevitable loser. Maar eerder vanuit, ik wil niet verliezen, ik wil geen loser zijn. In een competitive struggle. Competitiedrang, dat is ook een onbewust iets bij ons die we allemaal hebben. Wat ze hier zeggen is, dikwijls wordt dat gevoed door onbewust competitie, maar zo ziet het eruit boven de server, zo ziet het eruit van boven. In the current climate of market values and shrinking budgets, the success of one part of the organization can be felt to be at the expense of another. Dus wat je ook wel vaak ziet in organisaties, omdat er natuurlijk ook echt de wereld is aan het veranderen. Je hebt machine learning, je hebt allemaal dingen die aan het veranderen zijn en die ook de plek innemen van mensen. Wat krijg je dan hier? Dat ze zeggen, het kan aanvoelen dat het succes van één deel van de organisatie of één departement komt ten koste van ik moet voor. Dus jij wint en in order for you to win, I have to lose. Nogmaals, beide dingen kunnen niet waar zijn op hetzelfde moment. The survival anxiety of the less successful sections stimulates an envious desire to spoil the other's success. This spoiling envy operates like a hidden spanner in the works, either by withholding necessary cooperation or by active sabotage. Hoor je dat? Dus dit kan zich uiten, of zou zich kunnen uiten door belangrijke informatie, belangrijke collaboratie weg te houden, to withhold necessary cooperation, or by actief saboteren. Dus nu wordt onbewust gedrag gaat zich nu vertalen in bewuste acties, actief saboteren. Hier komt weer een voorbeeld, pagina 16. A group of lecturers at Branson Polytechnic
were organizing a money-raising short course out of term time. They found it impossible to gain the cooperation of the catering department, who refused to provide tea and coffee for course participants. Then, on the first day of the course, despite the lecturers having requested a delay, maintenance work was starting on the toilet facilities, putting them out of action. Both the catering and the maintenance department were about to be closed down, their services to be taken over by private organizations following tendering. Their uncooperativeness led to considerable inconvenience for the participant, who blamed the course organizers and left the course very critical at the Polytechnic as a whole. Catering and maintenance staff felt devalued by the decision to sell off their services and envious of the academic staff's protected status. This kind of spoiling envy often gives rise to hostile splits, hostile vijandig, between parts of an organization, such that of the enterprise as a whole. Such that the enterprise as a whole is damaged. Dus zo geven ze hier een voorbeeld van twee departementen, interdepartmental struggle. Maar de ervaring van de studenten is dat die hele Polytechnische Universiteit wordt gezien als slecht. Niet die of die, maar hun ervaring als studenten is die rommel daar. Dat was gewoon niet aan te bevelen. Ik ben nog steeds op pagina 15. The survival anxiety of the less successful section stimulates an envious desire to spoil the other's success. Dus daar zie je hoe onbewuste processen ervoor kunnen zorgen dat er envy, geen jaloezie, wat is het woord, benijden, dat er gevoelens rondom benijden, elkaar benijden ontstaat. En het kan ervoor zorgen dat het een het andere succes kapot maakt. En nogmaals, je moet altijd denken, dit soort dingen gebeuren natuurlijk in een microcosmos, in een microcosmos, maar uiteindelijk al deze kleine processen, al deze kleine zaken die de vooruitgang in de weg staan, hebben een effect op het groter geheel, op het groter systeem. We gaan het nog hebben over systeemtheorie. En dan moet je altijd kijken, elk systeem, zij het nou de politie, zij het nou Dell, zij het nou een eetstoorniskliniek. Er is altijd een input, een throughput en een output. Als je kijkt naar het criminal justice system, wat is het doel? De input is criminelen opsluiten, in de gevangenis stoppen, ze rehabiliteren en uiteindelijk weer terug naar de maatschappij sturen. Gerehabiliteerd, input, throughput, output. En dit soort zaken kunnen altijd een effect hebben op het grote geheel. En dan gaan we kijken naar nog een voorbeeld. A group of lecturers at Branson Polytechnic were organizing a money-raising short course out of term time. Dit heb ik al gelezen. Sorry. Hier was ik. Pagina 16. Ja, klopt. Sorry, ik heb het stukje herhaald. Pagina 16. Ik ga nu naar een stukje projective identification and countertransference. Although psychoanalysis is based on the idea, we gaan het erover hebben in de klas wat het verschil is tussen projectie, projectieve identificatie, transferentie en countertransferentie. Although psychoanalysis is based on the idea that the behavior of an individual is influenced by unconscious factors, the psychoanalytical view of institutional functioning regards an individual's personal unconscious as playing only a subsidiary role. Wat zeggen ze hier? Elke persoon die deel is van het systeem en diens onbewuste gevoelens, anxieties, emoties, die hebben invloed op het wijde systeem. Maar natuurlijk, het grotere systeem bestaat uit verschillende individuen, niet maar één persoon. Within organizations, it is often easier to ascribe a staff member's behavior to personal problems than it is to discover the link with institutional dynamics. Het is makkelijker om te zeggen, Pietje is het probleem, Jantje is het probleem, Sarah is het probleem, in plaats van te denken, specifiek binnen organisatiecontext. En als we kijken, als dingen daar mislopen, kan het misschien zijn dat het deel van het systeem is, dat Pietje zich op deze manier gedraagt, of Jantje.
The link can be made using the psychoanalytical concept of projective identification. This term refers to the unconscious interpersonal interaction in which the recipient of a projection reacts to it in such a way that their own feelings are affected. They unconsciously identify with the projected feeling. Dit is een ongelooflijk belangrijk stuk en dit gaan we ook in klas behandelen. Het grootste verschil, weet je nog, toen ik vertelde projectie, dat iemand zei, Eugene, ben je dik geworden? Nee, dat doet me ook niets. Ik ben heel mijn leven, dus een groot deel van mijn leven hetzelfde gewicht. Dat is een projectie. En je zou het eventueel kunnen herkennen als ze zijn een projectie. Dat je zegt, waarom stel deze persoon mij deze vraag? Bij projectieve identificatie ga je identificeren met hetgeen geprojecteerd is. Dus als ik al in mijn hoofd wel of niet gevoelens heb rondom, ben ik dik of niet, of ik ben misschien te dik. Iemand zegt dat tegen mij, ga ik mij identificeren met hetgeen geprojecteerd is. En dus word ik het en ga ik het uitleven. Maar dit gaan we nog allemaal rustig bespreken, want dit is best wel een belangrijk stuk. Maar ik zal het nog een keer lezen. This term, dus projectieve identificatie, refers to an unconscious interpersonal interaction in which the recipient of a projection reacts to it in such a way that their own feelings are affected. Dus mijn eigen gevoelens. Denk aan het voorbeeld. And now I'm affected. Dubbele punt. They unconsciously identify with the projected feelings. Bijvoorbeeld. When the staff of the man-fed eating disorder unit projected their depression about closing into the consultant. Weet je nog het voorbeeld dat we eerder bezocht hebben? Hun gevoelens rondom het sluiten van die unit, van depressie rondom dat fenomeen, we hebben ze toen geprojecteerd in de consultant. Oké. He felt this depression as though it were his own. Alsof het van hem kwam. En dat is natuurlijk het proces van jullie straks met deze opleiding, maar voor mensen als mij die dit werk doen, om die gevoelens te nemen. Ik kom ergens vandaan, ik ga reflecteren. Wat voel ik nou? Wat gaat er in me om? En waarom is juist dat getriggerd? Wanneer ik juist van organisatie B kom of organisatie C. Wat betekent dat? En dan ga je hierover hypotheseren. Maar daar komen we later op. Nu is het belangrijk dat we het stukje projectieve identificatie goed snappen. The state of mind in which other people's feelings are experienced as one's own is called countertransference. Nog een keer. The state of mind in which other people's feelings are experienced as one's own is called countertransference. Dus als ik nou in een therapeutische setting, jij komt bij mij en ik voel boosheid, ik voel jaloezie, ik voel seksuele opwinding. Kan het zijn dat die stukken komen van degene met wie je praat op dat moment? Dat is wat we noemen countertransference. Iets in mij is getriggerd door wat er gebeurt in de dynamica tussen mij en de tweede persoon die tegenover me zit. Projective identification ik ben nog steeds op pagina 16 onderin. Projective identification frequently leads to the recipient acting out the countertransference deriving from the projected feelings. For example, the staff of an adolescent unit may begin to relate to each other as if they were adolescents themselves and may act in an adolescent way, such as breaking the rules or otherwise challenging authority figures. Soms zie je ook bijvoorbeeld dat kleuterleraren ook af en toe zich als een kleuter gaan gedragen. Dat is wat hier staat. Waar de uitdrukking nog om over na te denken. Dus met andere woorden, daar komen we ook nog op. Er is een paper van Wilfred Bion, The Power of Contagion. Die heeft te maken met invloed en wat voor werk je doet en hoe het werk invloed heeft op jou. Dat je een stukje beïnvloed raakt door het systeem waar je in werkt. Onbewust, dat is wat dit stukje is. Such behavior indicates that projective identification is at work, is bezig. But the true source of their feelings and behavior is likely to remain obscure until staff achieve a conscious realization that they have become trapped in a countertransference response to a projective process. This is discussed in more detail in chapter 2 and further illustrated in chapter 8.
De iPad die liever van zichzelf. Even play mode. It is also through the mechanism of projective identification that one group is one group on behalf of another group, or one member of a group on behalf of the other members can come to serve as a kind of a sponge for all the anger or all the depression or all the guilt in the staff group. Dus nogmaals, één persoon die namens de groep kan die iets dragen, of een groep kan namens de organisatie iets dragen. The angry member may then be launched at management by the group, or a depressed member may be unconsciously maneuvered into breaking down and leaving. Hoe vaak hebben we niet een collega die langer in de ziektewet is? Wat draagt die persoon? Ik zeg niet dat het altijd zo is, hè, maar het heeft waarde om ook hier naar te kijken. En wat zeggen ze hier nog meer? The angry person, nogmaals, dat we zeggen, ja, maar Pietje is altijd boos. En als Pietje boos is, dan hoeven wij niet boos te zijn. Weet je nog wat we zeggen? The illusory goodness. Bad, good. En het wordt niet gemengd. Pietje is altijd boos. Ja, maar hij is altijd vervelend. Ja, hij wil altijd het laatste woord. Waarom doet hij dat? En wat voor functie voor het systeem is hij bezig dat te doen? Dus op die manier ernaar kijken. En altijd hypotheseren. Hè? Het is nooit, dit is het. Het is geen wiskunde, 1 + 1 is 2. Dit is psychoanalyse. Dus je denkt na over dingen. Je deelt wat je voelt en wat er zelf in je omgaat. En soms even draagvlakken. Soms vertel je dat op een veilige manier of deel je dat op een veilige manier. En dan merk je dat mensen zoiets hebben van, hé, je hebt eigenlijk wel gelijk. Toch? Zo moet je het bekijken. En dat leidt dan tot, niet transformatie per se, maar wel een soort van aha. Zo van, dat. This individual not only expresses or carries something for the group, but may be used to export something which the rest of the group then need not feel themselves. Dus niet alleen draagt diegene dan iets voor de groep, met als gevolg dat de rest van de groep dat niet hoeft te dragen. Want als Pietje altijd opkomt, of altijd degene die zijn mond openmaakt wanneer er problemen zijn, dan hoeft de rest van de groep het niet te doen. So, a group may carry something for another group or for the institution as a whole. If there is something which a group cannot bear at all, like the depression about the closing of the manfred unit, it may call in a consultant to carry that feelings on its behalf. Dus wat hier gezegd wordt, sowieso de taak van een consultant als wij binnenkomen, is ook een deel het dragen van de projecties. Het is niet erg, je mag op mij projecteren. Wij zijn natuurlijk getraind hierin en dat is het proces waar jullie nu ook doorheen gaan, om te leren vasthouden, dit is wat ik voel. En zonder dat ook los te willen, oh nee, ik wil dit niet voelen, maar er even mee te zitten en to try to make sense of it. Oké. We zijn bij het laatste stukje gekomen, de depressieve positie en dan de conclusie. Nu ben ik op pagina 17. The depressive position. When we recognize that our painful feelings come from projections, it is a natural response to return these feelings to their source. These are your feelings, not mine. This readily gives rise to blaming, and contributes to the ricocheting, dat ken je als politieagent, wanneer een kogel terugkomt, hè, dus een stukje projectie komt terug, ricocheting of projections back and forth across groups and organizations. Dat zie je ook vaak, dat er interdepartemental gestreden wordt op dingen die lekker lopen. Oké? Waar ben ik? However, if we can tolerate the feelings, dit is waar ik het natuurlijk net over had als consultant, voor mij en voor jullie straks. If you can tolerate the feelings long enough to reflect on them. Nu komt het, jongens, dit is het. Als je lang genoeg met die gevoelens kan zitten, nadenken erover, een stukje reflecteren, in plaats van het gelijk weer terug te willen geven. En daarmee bedoel ik, ja, nee, het is, weet je, een soort intellectuele discussie aangaan. Ja, maar het is niet zo. Ja, maar dan geef je het niet de kans
om vanuit het onbewuste, vanuit het emotionele te laten zitten en mee te werken. Eigenlijk voel je je oncomfortabel. Eigenlijk wil je er niet mee zitten en dan ga je vanuit hier. Ja, maar toen zei hij dit en toen deed hij dat. En dat kan niet, hij is fout daarin. Maar waarom zei hij dat? Waarom gedroeg hij zich op die manier? Dat is het meer. Lang genoeg ermee kunnen. Dat is heel belangrijk. En niet makkelijk. Niet makkelijk. Het is een van de moeilijkste dingen, ook als je in je therapeutische training gaat. Want je wil niet zitten met die countertransference. Dat zijn hele ongemakkelijke gevoelens. Maar daar zitten wel de antwoorden. Here we go. En contain, dus niet alleen reflect, maar contain the anxieties they stir up. Dus niet alleen krijg je gevoelens, maar ze creëren ook anxiety, onrust binnen ons. En ook daarmee kunnen zitten. It may be possible to bring about change. Ik ga die zin nog een keer lezen. However, if we can tolerate the feelings long enough to reflect on them and contain the anxieties they stir up, it may be possible to bring about change. At times, when we cannot do this, another person may temporarily contain our feelings for us. This concept as the person as a container comes from the psychoanalytical work of Wilfred Bion. Daar had ik het net over. He likened it to the function of the mother whose ability to receive and understand the emotional state of her baby makes them more bearable. This is discussed further in chapter 2 and 8. Dus nogmaals, hiermee willen ze twee dingen aangeven. Eén, het proces van projectieve identificatie is iets dat zich vormt, ontwikkelt, laat zien vanaf een jonge leeftijd. En nu laat ze het zien vanaf tijd. We hebben eigenlijk het bekeken vanuit de kant van de baby, degene die projecteert op de groep, op andere individuen. En nu hebben we het over de moeder. En dat is degene, en dus ook de consultant, moeder / consultant in een andere context. Maar de moeder, denk aan moeders en baby's. En ook sommige van jullie hebben baby's en vaders en baby's. Die kunnen heel lang hele negatieve emoties tolereren van een kind. Waarom? Het is een baby. Dus in je hoofd denk je niet alleen hij is van mij, maar ook hij heeft niet the ability om to make sense of what's going on. Baby's kunnen alleen stil en ze kunnen huilen. En dat is het een beetje. Want stel je voor dat je als ouder hetzelfde ongeduld zou hebben dat je hebt met andere volwassenen wanneer het gaat om je baby. Stel je voor dat die baby gewoon zegt, godverdomme, zit je nou weer te huilen. Nee, dat doe je natuurlijk niet. Je hebt the ability to contain the anxiety van die baby. En dat is hetzelfde wordt hier gesuggereerd. Makes them more bearable. Certainly, both psychoanalytical and psychoanalysts and psychoanalytical consultants aim to identify the projective processes at work and train the projections to their source. But this in itself is not enough. What was previously unbearable and therefore projected needs to be made bearable. Wat eerst ondraaglijk was, moet draaglijk gemaakt worden. Oké, we gaan verder. It is painful for the individual or group or institution to have to take back less acceptable aspects of the self, which had previously been experienced as belonging to others. For example, that legitimate criticisms may arise from within a college, and not simply as intrusion by malicious outsiders. Or that no psychiatric unit is so ideal that it cannot be closed. Or that in adolescence, the need for independence and the need for limits are equally valid concerns and should be held in a contemporary tension. Or that abortion gives rise to both mourning and relief. Or that good managers and good caretakers are both necessary and make a healthy organizations. Or that authorities who implement cuts and students who protest may both care about the education system. Dus wat zeggen we hier? Kunnen twee dingen tegelijkertijd waar zijn? Kunnen we dat vasthouden? Zie je? Ze geven daar verschillende voorbeelden van. Lees dit een aantal keren. En hopelijk heb je heel veel vragen wat dit stukje betreft. En dan kunnen we dat ook in de klas bespreken. The consultant's willingness and ability to contain or hold on to the projected feelings stirred up by these ambiguities until the group is ready to use as interpretations are crucial. Sorry. Dit kan je ook, dus hier hebben ze het natuurlijk over de consultant naar zijn werk toe, naar de groep toe, maar je kan het natuurlijk ook zien vanuit een manager naar een ondergeschikte toe. Want als manager moet je eigenlijk ook soms lang genoeg gevoelens kunnen tolereren. Zodat je samen, of dat degene,
jou kan gebruiken als die container om te kijken van wat is er. Stel je voor dat jij gelijk ook zou reageren. Van, ja, maar het is niet zo. In plaats van vertel, wat nog meer en waarom. Geen oplossing, geen conclusie, maar gewoon, ik ben die container. Kom en breng. Laten we er samen over nadenken. Het is een groot verschil tussen de twee. The consultant's willingness and ability to contain or to hold on to the projected feelings stirred up by these ambiguities until the group is ready to use them as an interpretation is crucial. Dus het is gewoon heel cruciaal dat de consultant of de manager in jullie geval dat kan. Dat kan, want zo alleen kom je bij die data, toch? Die interpretaties. Het is cruciaal, zeggen ze hier. Otherwise, the interpretations will be experienced as yet another attack. Hier komt het. Anders wordt het gezien als weer een aanval. Als jij als manager, als leidinggever dat niet lang genoeg kan vasthouden, ga je het ervaren als een aanval. Dat is wat hier staat. Otherwise, the interpretation will be experienced as another attack. However, when the timing is right, some of the projections can be re-owned, terugnemen. Splitting decreases, vermindert. And there is a reduction in the polarization. Er is een vermindering in polarisatie. En antagonism. Ja, even opzoeken. To antagonize is iemand jennen, iemand boos maken among staff members. Dat er minder irritatie is tussen staff members. Ja, toch? Want eigenlijk zeg je tegen de persoon, er is iets. We weten niet wat het is, maar ik neem je ook niet kwalijk daarvoor. Sterker nog, ik geef je de ruimte, de tijd to contain the feelings, zodat we er samen naar kunnen kijken, erover kunnen reflecteren en to make sense of it. Oké. This promotes integration en dit promoveert integratie en coöperatie within en between. Dus tussen, maar ook in groepen, intra-psychic en interpersoonlijk. Or in psychoanalytische termen, in psychoanalytical terms, a shift from the paranoid schizoid to the depressive position. Hoor je het? Zie je? Oké, we gaan het erover hebben in klas. In a group functioning in a depressive position, every point of view will be valued. Dus nu hebben we het over een groep. Je hebt groepen die functioneren. Groepen blijven nooit in één positie. Ze gaan altijd continu wisselen van de depressieve positie naar de paranoïde schizoïde positie. Dus, maar hier gaan we praten over een groep die functioneert in de depressieve positie. Kijk wat ze zeggen. In a group functioning in a depressive position, every point of view will be valued and a full range of emotional responses will be available to it through its members. Elke point of view, elke zienswijze wordt gewaardeerd en een scala aan emoties zullen beschikbaar zijn tussen de members, tussen de deelnemers. Wat willen ze eigenlijk hiermee zeggen? We zijn niet bang voor die emoties. We zijn volwassen en sterk genoeg om die emoties te tolereren en vast te houden. In plaats van weer de blame game of weer projecteren na het is die, het is die, het is die. The group will be more able to encompass the emotional complexity of the work in which they all share. De groep zal meer in staat zijn de emotionele complexiteit van het werk dat ze allemaal doen en delen met elkaar te delen. And no one member will be left to carry. En niet één member, één deel, krijgt dan de blame of get stuck with een gevoel van A, B of C. Fragmentaties waar ze het hier over hebben. Ze zeggen het ook. Carry his or her fragmentation in isolation. Dus dat je fragmentatie, Pietje, die altijd vervelend is, hij is gefragmenteerd van de groep en hij moet in isolatie zijn gevoelens dragen. Terwijl het misschien van de groep is. Oké, we gaan verder. Furthermore, in order to contain the tendency towards splitting in the client group, the staff group must be able to hold together the conflicting elements projected into them, discussing them, and thinking them through, instead of being drawn to act them out. Dus eigenlijk wat hier gezegd wordt is, je krijgt die uitnodiging om to discuss them en over na te denken. In plaats van acting out. Boos worden, gelijk die emoties. Als denken hier is emoties hier. Als emoties hier is denken hier. Dus dat is wat hier gezegd wordt. Een groep die functioneert of vaker functioneert in een depressieve positie, die kan dit. Die kan dit. This requires being aware of the particular stresses involved in their work, as well as recognizing its limitation.
Dus wat dit eigenlijk dan vereist om dit te kunnen doen, is de stresselementen die die gepaard gaan met elk type werk. En denk aan jullie werk specifiek als politieagenten. En ze zien als limitaties van de menselijke psyche. Dus niet alleen een soort onbewust idee van jij hoort dit te kunnen of hoezo kan je dit niet, je bent toch al x-jaar politieagent. Nee, je bent mens. Je bent mens. Mens met de menselijke psyche zoals elk ander. Maar je begeeft je als mens, als politiemens in een bepaald systeem. En daar moet zo naar gekeken worden, op die manier. Op die manier. Want ook daarin zijn er limitaties. Okay, the lessening of conflict may then open the way to better working practices. Dus minder conflicten uiteraard leiden tot betere werkpractices, werkactiviteiten. En greater jobs en hogere baan satisfaction. Want je voelt een groot deel van je is uitgenodigd op het werk. Dat is wat je voelt. En jij als leider gaat ook op die manier andere mensen op een andere manier kunnen bejegenen. Dus nodig je ook meer delen van hunzelf uit op het werk. Okay, want jullie zijn allemaal leiders hier in deze groep. As staff process and integrate their collective work experience. However, the depressive position is never attained once and for all. Hier komt het, dat zei ik al. Hè? Dus je blijft niet in de depressieve positie. We zijn mens, we wisselen. We oscillate, as we say. Whenever survival or self-esteem is threatened, dus wanneer wij nog, weet je wat ik eerder zei, the psyche is, the number one task of the psyche is to protect itself against perceived annihilation. Dus niet zo van, I'm being annihilated, er komt nu een man met een mes om mij dood te steken, maar I perceive what is happening, ik vertel tegen mezelf, dit gaat gebeuren. Als het nou waar is of niet, het is waar op dat moment, omdat ik het denk, omdat ik het voel. En dat is wat eigenlijk hier gezegd wordt. We blijven niet in één positie, want je blijft mens en je blijft part of your experience of a human being is that of a human being. Dus je blijft niet in één positie. Maar die bewustzijn en continu, en natuurlijk deze tools van, waar zit ik, in welke positie begeef ik me? Waarop baseer ik dat? Dat is de uitnodiging hier. Whenever survival or self-esteem is threatened, there is a tendency to return to a more paranoid, schizoid way of functioning. En dan de conclusie. Mag je even zelf lezen. Laat me weten. Mensen, lees dit zelf natuurlijk ook. Deze paper, eerste hoofdstuk hiervan. Lees hem zelf ook. Ik weet dat het pittig is, maar het is het eerste hoofdstuk in dit boek. En het is een heel belangrijk tool. Want hiermee, we gaan natuurlijk ook een nieuwe taal cultiveren. We gaan nieuwe approaches leren. Hiermee gaan we verder bouwen. Dit is de eerste bouwlaag. En dan komt er nog een bouwlaag, Maar dit is een hele belangrijke om het werk van Melody Klein goed te begrijpen. Projectieve identificatie. Wat is het nou? En we gaan in de klas nog meer in details. Ik wilde vooral gewoon de hele paper doorlezen met jullie. En je eigenlijk laten zien dat het is pittig. Ik weet nog, toen ik het eerst deed, jaren terug, dacht ik ook, ik weet niet als ik dit begrijp. Natuurlijk kan ik Engels lezen, maar ik weet niet als ik het begrijp. Het is heel complex en die woorden en het loopt allemaal een beetje in elkaar in. Maar ik hoop dat doordat ik het stap voor stap, zin voor zin gedaan heb, dat het makes sense. En het allemaal niet zo complex is. Het is vooral conceptueel denken. Dit is geen wiskunde. Het is geen 1 + 1 = 2. En denk heel veel na over voorbeelden. En hoe dit zich presenteert in jouw leven. Dat is waardevol. Daar ga je wat aan hebben. Ja, dat is het. Dankjewel. Tot snel.